Dames en heren, jongens en meisjes, kan ik ook nog bijna zeggen als ik even naar rechts kijk. Bij deze is de dag geopend, zou ik zeggen. Het is de 8e keer en de dag is geslaagd vanaf het moment dat iedereen met enthousiasme alles heeft uitgestald. Kunst en cultuur is een zogenaamde vestigingsfactor. Als ik ergens wil gaan wonen of een bedrijf wil vestigen, dan kijk ik niet alleen, is er personeel, maar dan kijk ik ook, wat is er nog meer te doen? Naast de voetbalclub, een school en culturele instellingen, is er wat aan kunst te doen. Dat mensen zeggen van, goh, daar kan ik naartoe. En deze dag is daar ook een uiting van. Veel plezier met elkaar, kijk, wees creatief en zorg dat het volgend jaar en het jaar daarna ook weer doorgaat. Bestuur, bedankt voor de inspanning en u ook allemaal dat u er bent. Veel plezier allemaal. Dank jullie wel. Even naar uw schilderwerk, hè, want dat is uw ding eigenlijk, om het maar zo te zeggen. Er staan hier een aantal schilderijen voor u en wat mij daarin opvalt, dat die eigenlijk voornamelijk iets vertellen over de natuur. Ja, het is wat ik mooi vind. De natuur, de dieren, de omgeving, van vakantiedingen die we zien. Dus ja, het is gewoon wat bij me past. Wat mij in ieder geval opvalt aan die schilderijen die u maakt, dat ze heel mooi gedetailleerd zijn. Hoe doet u dat? Ja, met een hele hoop geduld en dat heb ik. En ik vind het heel leuk om te doen. Er zit geen tijdsdruk op bij mij en geen moeten. Ik begin gewoon en dan... dat hele fijne, dat ligt me. Of dat het nou aquarel is of met olieverf. Ja, het heeft natuurlijk niet alleen met geduld te maken, maar u zegt het al zelf. Hè? Maar hoe gaat u dan te werk bij het maken van een schilderij? Bijvoorbeeld achter u staat een hele mooie kop van een leeuw. Ja. Hoe gaat u dan te werk? Nou, ik zoek een afbeelding op wat mij dan aanspreekt om te gaan maken. En dan ga ik hem erop zetten en dan... Ja, laag voor laag opbouwen en net zolang totdat dat ik tevreden ben, laat ik het zo zeggen. Als we dan even naar dat schilderij zo meteen kijken, uit hoeveel lagen is dat opgebouwd? Oh, dat kan soms wel 15 of 20 lagen zijn, maar dat hoeft niet per se het hele schilderij te zijn. Dat kunnen ook stukjes zijn, dus iets in de kop of iets in de ogen of iets in de vacht. U geeft ook workshops? Ja. Ik geef workshops en ik heb cursisten die bij me komen. En dat is dan voor een dag dat ze komen. En dan gaan we het gesprek aan wat ze willen en hoe dat ze het willen. En wat een beetje de plannen zijn. Of dat ze gezamenlijk iets willen maken voor de een of de ander. Dat is maar net wat we afspreken hoe dat we het gaan doen. En als je nou daar helemaal geen gevoel voor hebt, kun je dan toch een dagje meedoen? Ja, zeker kun je een dagje meedoen. Want mensen die komen binnen en die zeggen, ja, ik kan niks. En mensen kunnen veel meer dan dat ze denken. En ze gaan met de mooiste dingen naar huis. Ik liep hier net langs en toen dacht ik, wat is deze mevrouw aan het maken? Wat maakt u? Ik maak schilderijen en beelden van wol. Ik zie dat u aan de slag bent. Hoe maakt u dat? Met naalden die uit de industriële revolutie komen. Vroeger werd veld gebruikt alleen maar voor de bekleding van autodaken. En daar werden naalden uitgevonden met weerhaakjes. En dat zorgde ervoor dat er sneller veld werd gemaakt. En ik heb gewoon 1 of 3 van die naalden en gebruik dat om beelden te maken. Ja, u maakt eerst van metaal een soort van skelet. En hoe ga je dat dan opzetten? Want dat is natuurlijk... Pak ik gewoon een stuk losse wol, gewoon schapenwol. En
dan kan ik dat gewoon zo eromheen draaien, vastprikken. Met rekening houdend natuurlijk waar welke spieren zitten. Want je kunt natuurlijk alles zo aan elkaar prikken, maar dan komt er een heel vreemd beeld uit. Dat kan ook natuurlijk, maar ik wil het zo liefst levensecht hebben. Dan gaat u, als u dat eromheen gedraaid heeft, dan maakt u gebruik van de naalden. Dan begin ik gewoon dit vast te prikken. En uiteindelijk komt daar dan ook nog een vacht op. En dat gaat gewoon, ja, dat gaat stukje voor stukje. En dan krijg je bijvoorbeeld zoiets. En dan daarna moet hij dus ook getrimd worden, zoals een echte hond. En dan krijgt hij de goede vorm. Ze hebben ook allemaal een kleurtje. Hè? Is dat wol of worden ze geverfd? Nee, dat is de wol. Soms is het natuurkleur en soms is het geverfde wol. Of gemixte wol, dat kan ook. Ieder schapenras heeft een eigen soort wol. Dus daar kun je ook rekening mee houden. Deze die is gewoon heel erg vast. Die heeft een korte vacht. Dus daar kun je ook rekening mee houden. Dit is een langere vacht. En dan kun je beter de kleuren mixen. En dan gebruik ik in plaats van grote kaarden kammen, gebruik ik daar gewoon hondenkammetjes voor. En dan doe ik de kleuren mixen van de wol. Hoe lang doet u nu over zo'n creatie? Rond de 80 uur. En dan heb ik het over deze grootte. Theepot vogelhuisjes of vogelhuisjes in een theepot. Het is maar net hoe je het wil noemen. Dat is een hobby van u, hè? Ja, dat klopt. Een hobby geworden. Van normale vogelhuisjes van hout naar theepot vogelhuisjes. En wat maakt dat zo speciaal? Ja, eigenlijk, wat heet dat speciaal? Theepotten die krijg je bij iedere kringloper. En daar heb ik een idee gekregen voor daar gewoon een vogelhuisje van gaan te maken. Gewoon het gaatje dichtmaken en een rond gaatje van 28 mm voor koolmeesters en pimpelmeesters. En hoe komt u aan die theepotten? Op een kringloper. Ja, ik ga er eerst zelf aan thuis en dan zijn die op. En dan ga je naar kringlopen en daar staan we her en daar. Worden die ook beschilderd door u? Nee, die theepotten worden niet beschilderd. Die worden gekocht zoals ze in de winkel staan en zo worden ze gebruikt. Maar dan moet u dus telkens weer een vogelhuisjes bouwen die aangepast zijn aan de vorm van de theepot. Nee, ik moet die maken zo aan het model van de theepot maak ik die huisjes. Komen er wel eens vogeltjes in zo'n theepot? Daar komen zeker vogeltjes in, ja. Want bij mij thuis heb ik die hangen en ik heb nog altijd niet de kans gekregen om een foto te maken als ze eruit kwamen. Dat heb ik met die andere huisjes wat ik bij me heb wel, maar met een theepot is mij dat nog niet gelukt. Maar die komen erin. Welke vogelbussen? Koolmezen en pimpelmezen komen erin. Ja, daar zijn de gaatjes voor gemaakt.